Hier we vorige week te min wien, nou je het weer heel dal en je strik al. En hier bij mij in Haas in het kustgebied en krijg 406 en het dal zuidwest-zuidwestwaai. Maar ik hier er flink wat zinnen bij, hoewel er hier en daar wat meer bewolking omgong. En dan is het wachten op een storing. En dan is het wachten op een storing met bewolking en rein. Wel, het waar. Joen en vannacht een beroende loft, betieden rein of lichte rein. En dat rein krijgt ik wat een buiig karakter, misschien wel mijn kans op tonger. Verder is een temperatuur om bij de 15 of 16 graden heen. En dan de wind, vannacht uit het westen naar het zuidwesten waait, die houdt hem even wat del, maar letter in het kustgebied alweer vrij krachtig. En dan nog morgen. Wichtig voor het scootzielen, wichtig voor het keertsen, voor alles wat er georganiseerd wordt in deze provincie. En dan heb ik meneer Petit misschien nog een buikensteen, maar verder lijkt het aardig droog te blijven. Laten we van het positieve uitgaan. En de zinnen er aardig bij, vooral in de midden. En dan hebben we een gewone simmertemperatuur, 20 tot 22 graden, net de heat op het zoekeloon. En voor de scootjeskippers een matig en vrij krachtige wind, alweer uit west tot zuidwest waaien. Nou, dan hebben we in het watergebied nog bij Vlagen de kracht 6 en dat is het verhaal. Morgen, letter in de midden, neemt de wind vlug uit en krimpt naar het zuiden. En dan zetten we terug naar het Tongensje, het vooruitzicht. Tongensje wordt al een tegen warme dag, maar het 28 graden, een zuidelijke wind. En Fred, de slotduif van Scootzielen, tropisch, 31 graden gemiddeld. Maar gelukkig, er stiert wat wind, matig en vrij krachtig uit zuidelijke richting gemaakt. En dan in de nacht sneeuwt dan misschien, of in de joentijd en nacht, misschien een pittige tong erbij. Maar dat spant er nog om. En dan sneeuwt het de zinnen er weer bij, simmerwaar, maar zo'n 26 graden. En we moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje in.